Als organisatie heeft u doelstellingen voor ogen. Omzetgroei, kostendekkend werken of de continuering van uw bedrijf bijvoorbeeld. Een goede dienstverlening naar de klant met de best mogelijke producten zijn hierbij essentieel. Net als meebewegen met de markt en een vitale organisatie. Maar hoe zit het eigenlijk met interne communicatie? Een recent onderzoek wees uit dat maar liefst 70% van de MKB-bedrijven zegt dat interne communicatie hun primaire probleem is. Projecten mislukken of worden veel te laat opgeleverd. Goede communicatie is de allerbelangrijkste factor bij het realiseren van uw organisatiedoelstellingen. En goede communicatie start bij inzicht in communicatie. Om organisaties daarbij te helpen is er nu Commission. Commission is een praktijkgericht simulatiespel waarbij deelnemers leren om beter te communiceren. En hierdoor zijn ze beter in staat om succesvol bij te dragen aan uw organisatiedoelstelling. Waarheen? De les is niet alleen nu, maar dat kan je ook straks doen als je je nieuwe coördinator hebt. Dat wordt een 2 zijn, dat is wel altijd. Commission is een activiteit waarbij je met 2 groepen in feite een raadsel moet oplossen. Waarbij 1 groep op afstand is en dus ook gecommuniceerd moet worden via een soort walkie-talkie. Maar je moet ook binnen het team goed communiceren om het raadsel te kunnen oplossen. De sessie die ik gedaan heb met Commission bestond uit het verdelen van een aantal mensen in 2 groepen die samen onderweg gingen, elke groep een andere route. Gestuurd met behulp van een GPS-systeem, waarbij onderweg een aantal opdrachten moesten worden opgelost, waarbij de resultaten belangrijk waren voor het andere team. Want het gaat niet alleen over de onderlinge communicatie om tot een oplossing te komen, maar het gaat ook om de communicatie naar die andere partij. Je moet die andere partij proberen zover te krijgen dat zij de route goed kunnen lopen. Wat me het eerste opviel, en het was al vrij snel bij het begin van het spel, was dat de communicatie onderling, intern bij het eigen team, dat al problemen veroorzaakte. En dat heeft te maken met een stukje karakter van iedere persoonlijkheid. Het leuke daarvan is dat je daardoor met het andere team dat op afstand is, moet communiceren via walkie-talkie, waardoor je heel precies moet communiceren. Je hebt ze ook echt nodig, het andere team, maar je moet binnen je eigen team ook heel goed communiceren. Want anders raak je soms letterlijk van het pad af. Dat er een heel sterke communicatie is tussen de teamleden onderling, omdat je natuurlijk vragen gesteld krijgt die niet iedereen kan beantwoorden, maar er is altijd wel iemand die iets weet. En samen kom je verder. En op het moment dat de vraag is opgelost, moet je communiceren met je andere team, met het andere team, om hun te laten weten waar ze naartoe moeten. Ja, ik zie dat als een typische teambuilding activiteit, maar het is meer dan dat. Hè. Dus het is heel aangenaam, je bent buiten bezig, dus het werkt ook heel ontspannend. Maar tegelijkertijd sta je enigszins onder druk omdat je een doel hebt. En dus je leert ook wel echt iets over communicatie. Het heeft mij in ieder geval geholpen om een paar dingen te zien die ik in mijn dagelijkse werk, wat ik toch al lang doe, nog niet gezien had. Je wordt eigenlijk vanaf het begin meteen geworpen op die communicatie, dat die helder moet zijn en dat die duidelijk moet zijn. En ook inderdaad zo begrepen moet worden zoals je het bedoeld hebt, want daar gaat het uiteindelijk om. Commission kan ervoor zorgen dat men in elk geval bewust wordt van het feit dat men niet alleen onderling moet samenwerken, maar binnen het team, maar ook daarbuiten. Dat er mensen afhankelijk zijn van datgene wat ik doe, of wat wij doen, en dat wij afhankelijk zijn van dingen die anderen doen. En dat heeft invloed op elkaar. En daar schort het nogal vaak. Ja, ik denk dat dat een hele nuttige activiteit is om te merken van waar je soms je tekortkomingen zit in de communicatie. Ik denk dat voor elke organisatie, maar zeker ook voor mijn organisatie, kan betekenen dat je een stukje bewust wordt van het belang van communicatie, waardoor er minder fouten gemaakt worden, waardoor er minder irritatie is binnen de teams, binnen het werk. En waardoor dingen sneller aangepakt kunnen worden zonder faalkosten. Denkt u nu na het zien van dit filmpje, nou, dat Commission dat is misschien wel iets voor mijn afdeling of voor mijn team of voor mijn bedrijf. Neemt u dan gewoon eens even contact met mij op. Dat kan via de website www
www.ermers-communicatie.nl of klik gewoon in de snelkoppeling in de beschrijving van dit filmpje. Ik dank u hartelijk voor uw aandacht.